Goeie, er is een soort mis in de wereld, dus je waalt je wel eens voorbij aan de liefste probleempjes. Dat is haast net correct, want Friesland is haast woekeren bij onkruid. Ik weet best dat je in heel Friesland last hebt van hiensterblommen. Hoeveel zou je net op een knibbels in een tuin omrotten om ze uit te steken? Maar daar gaat het niet om. En ik net op de stikkels waar dat de kei net overfretten. Nee, ik had door boetelanders. Invasieve exoten in de vaktaal. Hiensterblommen en stikkels bij Friese planten, dit bij vijanden. De wetterkrasjola is een vijand die het zo hard om hemzelf heen groeit dat ze ophouden binnen met het bestrijden daarvan. Dus uw wetter zit aan vol krasjola. Enkel op Skilge steken ze miljoenen in de bestrijding. En dat zorgt ervoor dat oren voordat Skilge failliet is en de wallen erin elkaar donderen. Ik had er net eens gewoon hoe de grote waterdangenval en de reuzenberenklauw. Ik die vormen een bedreiging voor uw planten en bosjes. Ja, net in je eftertuintje, daar skooi je het wel uit. Nee, in uw natuurgebieden. Maar steeds bosbeheer, natuurmonumenten en ik het Friese gegeer, die lezen de hol in de skoot. Ze hebben geen geld om deze vijanden te bestrijden. Dus moet de gemeente en wetterskip dwang. Wil uw natuur net verhoren in een oerwoud. Het wetterskip had al 30 mensen inzet in die bestrijding, want het mat met de hand. Nog hindert dat niet, want die handen die hier de muskusrottel uitroept, die hier dus niet meer te dwang. En het wetterskip regelt het wetter en de wetternavel zwakkert dat sletten dichtgroeien en dan kan het hele wetter net meer stromen. Ik touwt er nog wel eens door de natuur. Maar ik weet echt net wat berenklauwen of Japanse toezenknopen binnen. Het is gewoon green gwot. En dan we nou eens krek door dat dit inheemse planten binnen en die behandelen we krek als oorkwort wat wel hier, dan ben we toch van het probleem af. Dan ben het ommers geen exoten meer. Krek zat we ommers ik gewoon boetelandse asielziekers wel in uw meerskip opnam. Die ben ik geen vijand meer.